De gemeente Breda neemt een groot aantal maatregelen om de doorstroming van het verkeer op de Noordelijke Rondweg te verbeteren. Er worden groene golven aangebracht en er worden rijstroken toegevoegd en verlengd. Door het aan elkaar koppelen van verkeerslichten kan er een netwerk ontstaan. Dat levert een groene golf op. Wanneer auto's en vrachtwagens minder remmen en optrekken, komt er minder fijnstof en kooldioxide in de lucht terecht. De werkzaamheden zijn dan ook een uitvloeisel van het luchtkwaliteitsplan 2006-2009. Op de Noordelijke Rondweg in Breda rijdt relatief veel vrachtverkeer. Wanneer een vrachtwagen minder stof maakt, komt het wat vervuiling betreft overeen met ongeveer 30 personenauto's. Op de kruisingen van de rondweg met de Veldsteen, Emerparklaan, Konijnenberg en de Terheidenseweg wordt inmiddels gewerkt. De weg blijft de komende dagen nog gewoon open. Pas vanaf volgende week maandag starten de omleidingen.